En de dagen, ja, die worden echt langer. En misschien kunnen we de eerste kroppen onder hem echt al zien. En stadig begint misschien echt wel een beetje te kriebelen. De tuin. Ja, wat kunnen we misschien nog wel doen? En we moeten omdenken. En hoe zwaar die weg. Misschien voor een mooie schoenentuin. Deze mijn tijd. En ja, hier is je weer bij ons. Ons coach. Met zijn praktische tips en seizoensadvies. En mooie blomkes had er bij hem. Sjoerd Veenstra van Tuin de Westerheen. Met je, Sjoerd? Met je. Ja, met je. Ja, Sjoerd. We zitten nu midden in de oorgang van de winter naar het variër. Klopt. Wat kun je eigenlijk hier de in de tuin? We gaan nou echt wel even een heel lang skoftje winter doen. Ik geloof dat we er al eigenlijk wel een beetje klaar mee binnen. Maar zoals Jord het sinds is kind mooi. En ik hoop dat de nacht vast nou wordt voortbloed. En dan even in de tuin het eerste wel beginnen te snoeien. Snoeien? Snoeien, ja. En wat mag je snoeien? Kun je alles nog snoeien? Of het laatst hadden we met Jord aan van... Er was bepaalde bjem in de winter snoeien. Ja. En nu ben je variër. Ja. Dus dan mag je nog weer oorlog bjem snoeien, heb ik wat terug. Ja, nou, de vorige keer zei ik van, de fruitbjem kun je wel snoeien. Ja, de vorst wat over is. Maar ja, we hadden voor mij 4 of 4 weken vorst doen. Dus wat goed is, de meesten dat nou net snoeit. Maar dat kun je nou dan ook nog wel snoeien. En de leilinders, de dakplataan. Zo Sjoerd, misschien krijg de microfoon even naar het touwloeken wel. En dan is het, kan ik wel beter te jaren. Oké. Zo gaan we het beter? Alsjeblieft. Prima. Ik zei, de fruitbjem kun je nou snoeien. De leilinders, de dakplataan, eigenlijk de leibjemmen, de bladverliezende leibomen. Dat kun je nou al hier met mooie model snoeien. Dus, en dan ga je het aan zijn kleer voor de simmer. Want dan ben je al je te bloeien of... Ja, dan begint het al even mooi uit te rennen. Tenminste, hou je goed door, denk ik. Hou je goed door, ja. Maar ik weet de eerste keer eigenlijk net verkeerd doen. Nee, want een BM doet zijn eigen wijn natuurlijk ook wel. Jawel. Dus die herstelt misschien ook wel weer. Dus eigenlijk is het wel het goede moment om te snoeien. Van sommige BM. Het meestal. Je moet er nou eigenlijk net de struiken snoeien wat in maart, april bloeit. Want als je dat nou snoeien, dan knip je de blommen eruit. Ja. De blomknop. Je sugar dat nou nog net, maar die zit er al in. Dus dat mag je aan, dan kun je in mei dan wel snoeien naar de bloei. Ja, want ik zie echt dus dat jaren voor Sjoerd al die takken lezen bijvoorbeeld. Hè? Klopt. Wat had Sjoerd mij nou aan takken? Want ja, die ben ook al snoeid, denk ik. Ja, als je deze mag nou natuurlijk net snoeien, maar die ga ik wel even meenemen van het blomke. Dit is een Japanse sierkers. Dit is de autumnalis. Dat is een soortje, die begint eigenlijk al november al te bloeien. Het bloeit de hele winter wat erop. Alleen dan gaat het vriest, dan houdt het er weer even op. En dan bevriest de blomke wat eronder zit. En dat dan weer warmer wordt, dan je de knopjes die eronder zitten, gaan dan weer terug. En dat is dan een van de eerste. Maar dat is natuurlijk een hele prutte soorten in die Japanse sierkers. En dat is soorten die bloeien in maart en horen dat begint april. Als het met grote roze blommen, met witte blommen, had je een hele prutte verschillende soorten in. Okay, en dan ga je al voor al wat kleur in de tuin, hak wat terug. Klopt. Dit lijkt wel een beetje ik zou zeggen, op een vlinderbeer, maar klopt het ook? Ja, die vlinders terug ik even meenam, maar dat even meenam van, dat is echt een soort wat je nou dus aan eind van de maand flink weer omsnoeien kan. Nou pas, ja. ik had in november, of hier al dingen ook. Ja, dus het is een tak, die is half van binnen, dus dan als er water in rent. En als je hem vrij heeg aansnoeit, dan gebeurt er niks mee. Maar als je hem kwart aanknipt van de winter, dan rent het vocht erin. En dan als je kans dat hij verrottert en dat het deeg. Dat het bevriezen van binnen en dat had een uitwerking natuurlijk. Ja. En dan van die... de toverhazelaar, mijn naam? Juist. Wat voor blom met de toverhazelaar? Is dat een BM of... Het is een struik. Een stroek. Het is eigenlijk de familie. Ik had direct, dat is ook de hazelaar. Is de gewone hazelaar, is de toverhazelaar. Het zijn totaal verschillende families. Oké. Maar dat wordt soms wel een beetje door elkaar heen hellen. Hier komen de hazelnut noemen. Dus just de katjes, dat is de mannelijke blom. En de hele literaire blomkes. Ja, ik denk net als het Sasjenk is tegen. Nee. Dat is de vrouwelijke. En dit is een eenhuizige plant, nemen ze dat. Er zit zowel de mannelijke als de vrouwelijke plant. Blom zit ook niet in een BM. Die komt zelf stuif als ja. Oké. Als je het betiert in de mei die het bloeit, of in de winter eigenlijk zal, dan is het een windbestuiver. Dus ja, die goed volle stuifbel niet zitten, maar daar eigenlijk wordt waaien. En dan gaat het vrouwelijke blom, kijk hier, met een trode wind, dan wordt er bestoot. Dus de natuur die had al rekening gehouden van er is in het begin van het jaar is koud, weinig insectenblom, neem maar op. Ja. Dus dan moest je zelf redden. Ja, dus daarom zit er
allemachtersvolle mannelijke blomkes aan, dan weet het meen zeker dat goed gaat. Juist. Ja. Nou ja, dat ben ik nou stroeken. Maar ik zie ook al die bijvoorbeeld bloemen. Primula's. Primula's. Dat weet ik wel wat. Heel bekend. Ik hier even een PMI nam. Dat ben eigenlijk de ouderwetse Primula enkelblommige. Met zinwurg. Een hele prachtige verschillende soorten. Deze had mooi geraffeld. Blomke. Mooi wit randje eronder. Dat is echt even wat oors als oors. Dat ga ik door. Ja, want dit is een keer nou ook in de tuin. Ik zou ze nou even in de pot zetten. Want stel van een week. Ja, je weet het net. Maar het waar. Dat alles even een paar graden onder nul gaat. Dan moet ze even naar binnen. Want anders wordt het blomke, snot, zeg ik dan. Het wordt helemaal weg. Door de vorst. Is dan meer een blom voor in een bloemenbak bijvoorbeeld? Of kun je wel gewoon in de tuin zetten? Dus ik kan wel in de tuin, maar dan zoek ik echt even tot maart wacht. Oh, dat is dan krijg ik de betiert. Zo ik de viooltjes meenam. Ik grutblommig en lietsblommig meenam. De lietsblommig neem ik weer bosviooltjes. Ja. Die is gerust boeten zetten. Als het dan vriest, dan dan lezen de blommetjes even helemaal plat op het plant. En dat het dan weer warm wordt en zo'n dooien weer, dan komen ze weer omheen. Dus dan gaan ze even in de sleep, in de rust. Even in de rust, ja. Klopt helemaal. En dat ben ik rutter, zei Sjoerd. Want dan ben dat... Dit ben ik grutblommige viooltjes. Doe ik in... ik alle kleuren meenemen voor dan ik de tafel helemaal vol. Dus ik heb een mooie gele en een peerse meenemen. Maar hoeveel kleuren ben er dan van een viool? Een wereld dus. De wereld, ja. Je kan je eigen smaak aanpassen. Ja, met zijn werk kies in die laboratoriums kiezen alle kleuren, kiezen een meidje. En dat is een hele aparte tak van sport dan wel. Maar ja, maar Sjoerd die verkeer wil bijna alle kleuren hebben terug. Of de gangbare. De gangbare kleuren. Ja, die de kweker had natuurlijk. Ja. PS maar je witte stip midden hebben bijvoorbeeld. Ja, die houden we dan toevallig wel. Wit mijn PS had. Sure. Ja, dat komt aardig in de buurt. Ja, nou en daar staat ook een orenblom, Sjoerd. Ja, wat is dat dan? De helleborus die ik in mijn naam. Dat is echt een soort, dat bloeit eigenlijk de hele winter trouw. Er is een mooie reden in. De helleborus, wat nou? Maar waar komt die wij? Ja, het is helleborus orientalis. Dat komt uit Japan, China, die kanten wij. Ja, oké. Maar het is wel een mooie plant. Super mooi, ja. En die kan dus echt gewoon boeten door? Die kan gewoon boeten door. Als het weer het vriest, dan kan er wel helemaal platlezing in. En dat dan weer warm wordt, dan komt er weer omheen te staan. Dus in principe had Judy nou echt al je blommen, zou het alle blommen meenam, die het wel een beetje in de winter boeten doorkennen, behalve een primula's. Primula's, ja. Natuurlijk kan prima boeten, maar als het dan even een nacht was, dan zetten we er even binnen. Maar dat is wel natuurlijk hartstikke vrolijk bij de vaart door even. Een maandje maar met primula's. Ja, dan wil je zelf ook vrolijk van. Ja, als je vrolijke kleuren in de tuin hebt, wil je zelf ook vrolijk van. Vooral met het grieze grauwe waar, dan een beetje kleur is altijd leuk. Ja, want Klaas en ik zien nou echt deze kleuren het zien we het stuk beter. Ja, dus wat dat betreft. Hè. En de tuinbal, de narcissen. Ik denk, ik neem even wat blombaltjes mee. Het is binnen wat 4 in de bloei. In het tuincentrum houden ze dat nog wat kwater binnen. Maar ik denk met Valentijn, het is wat oors als een bosje rozen. Als nou mensen dus mij wat blombaltjes en dat juist toen een vrouw, daar wordt ze denk ik helemaal gelukkig van. Ja, het is Valentijn dag natuurlijk. Hè? Dus daar had Sjoerd ook een beetje rekening mee houden. Ja, zeker. Had de meesten nog wat meer weten, Sjoerd, hè, bijvoorbeeld. Hè? Ze kunnen gewoon in de tuin, in de wedstrijd komen, hè? Zeker, ja. Daar is die eigenlijk al die meesten natuurlijk die het hun vertellen kunnen. Nou, en al deze blommen ben daar eigenlijk de keer. Klopt helemaal, ja. In veel fout. Want in een prumelatje had je natuurlijk ook niet. Nou nee, ik kan de zaak net op draaien. Daarom, dus dan zoek ze even voor een stuk of meer meenemen. Misschien ook of hij hem hem thuis, je weet het maar nooit. Goed zwaarje. En hij je net tijd om een prumelatje, een knuffel is ook al in goed. Dat is altijd goed. Dus, een beetje liefde. Daarom, ja. Tegen dank, Sjoerd. Voor al deze mooie bloemen die Sjoerd meenam had. En een prettig succes eigenlijk, in de tuin natuurlijk. Dank u wel. En we zullen orenmaat, wat dan op de planning staat, dan zullen het toch wel voor je weer, hopen we. Het wordt elke maand interessanter, want er komen steeds meer leuke planten op. Nou, doen we dat, oké. Bedankt, Sjoerd. Ik bedankt.